Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar iets heel anders. Een interview met Andy Hollander. Hij is van de Sosaka Challenge. Hij is van de Sosaka Riders. En dit weekend is er ook een grote Sosaka Challenge. 2 dagen, zaterdag en zondag. Wielerwedstrijden op Curaçao. En Andy Hollander legt uit. Andy Hollander van de Sosaka Bikers. Zaterdag en zondag hebben we de Sosaka Challenge 2025. We zien steeds meer fietsers op straat. Het wordt steeds populairder. En daarom organiseren jullie ook dit jaar weer 2 mooie races. Wat zijn de races precies? De races zijn, het is een Sosaka Challenge, dus het gaat over 2 dagen. De ene dag is discipline de mountainbiking en de tweede dag is discipline dan de roadbiking. Er zijn mensen die beide disciplines uitoefenen, maar er zijn ook mensen die alleen de mountainbike doen. En dan zo moe zijn dat ze de volgende dag niet meer kunnen. Niet meer kunnen, dat kan. Dus, maar er zijn veel mensen die ook, dus er zijn prijzen voor mensen die allebei de disciplines doen. Dus een soort overal winner. En er zijn mensen die voor alleen watgene wat zij rijden, dus de categorie, dat zij ook prijzen voor dat krijgen. En 7 juni is in de Jan Tiel area, dat is bij de Zoutpannen? Dat is bij de Zoutpannen. Daar wordt een parcours van ongeveer 9 kilometer voor de lange route gedaan. En er is een 7 kilometer voor de korte. Dat is meer voor de beginners, voor de mensen die dan iets minder conditie hebben. Dan is het natuurlijk wat korter en ook minder technisch. Maar voor de elite en de Master A, B, C en D, dan heb je dan een parcours van 9 kilometer. Die dan 3 rondjes, de meeste worden 3 rondjes gereden en sommige 2 rondjes. En het heeft 500 hoogtemeters. Dus het is een behoorlijke pittige en technische parcours. Mooi. En zondag is het in Punda? Ja, zondag is in Punda. Het is al jaren proberen we al de wielersport, basically. Alle wielersport op Curaçao gebeurt vaak of in Fuik of in Soto, in bandenbouw waar mensen het niet zien. Dus wat wij wouden doen is ergens in het centrum van Curaçao dat even terugbrengen en dan kunnen we dan ook meer rondjes doen, omdat die parcours alleen maar 3 kilometer is. Dan kunnen we dan mensen ongeveer zeker 20 rondjes, 16 rondjes. Dus breng je stoel, lekker drankje en dan kan je lekker de mensen even zien fietsen. Zoals ze dat vroeger noemden, rondjes rond de kerk. Rondjes rond de kerk, ja, dat kan je zo doen. Ja, zeker. Als mensen zich willen aanmelden, hoe kunnen ze dat doen? Dat kunnen ze via onze Facebook site van Sosaka Bikers. Of je kan op de Google Sosaka Bikers Challenge 2025 invoeren. En dan krijg je dan onze flyer op onze Facebook site. En daarom heb je een QR-code. Met die QR-code kan je scannen. En dan krijg je gelijk alle link en toegang naar onze site dat je even kan inschrijven. Kan je ook zien hoeveel mensen aanmelden, wie gaan en alle categorieën. Kan je alles invullen. En je hoeft niet helemaal afgetraind te zijn om mee te doen? Want we hebben meer categorieën. We hebben wat we zeiden, we hebben van beginners die dan wat rustiger willen doen. We hebben dames elite, dames beginners. We hebben elite, we hebben Master A, Master B. En wat we ook hebben is, we hebben rijders van Aruba en Bonaire. Dus het wordt een ABC versus each other kampioenschap. Dus dat wordt heel leuk en we verheugen ons enorm erover. Succes hè? Dank je. Bon. Aceite.